koop me op pad. Die markt, hè, zo vaak sta ik niet in de garage. Maar ja, dit keer ja, ben ik er toe om in een garage te komen. En dat doe ik graag. Want in zulke garages kon je niet vaak. En dan heb ik een gesprek met Egbert. En Egbert deed het al heel wat jaren. Toch, Egbert? Egbert heeft al heel wat jaren dat ik dus hierbij bezig ben met deze hobby. Ja. Dat heet motorietjes, Rolf. En dat ben je op een 10e opgelopen of al eerder? Dat begon al eigenlijk toen ik een jaar of 15 was. Toen kwam dat een beetje opzetten, zeg maar. Het gevoel daarvoor. Hoe kwam ik dat? Kwam dan? Maar ik snap dat hij dan naar school gaat en dat hij dan zegt van ik wil graag van dat fietsen af en ik wil graag een bromfietsie. Ja, zo was dat ook. En het was Kreidler en Zündapp, wat toen over het algemeen bijna alleen maar verkocht werd, maar dat waren de dure brommers. En mijn vader vond dat te duur. En dan kreeg ik dus een DKW. Een DKW Hummel. En ik ken de DKW in motoren, maar in bromfietsen ken ik de DKW niet. Ja, de politie reed ook bijvoorbeeld in die jaren met een DKW. Een witte brommer was dat. En dat was een DKW, Hummel, of in ieder geval 50cc. Wil je er foto's van? Ja, daar zijn misschien wel foto's van, maar die heb ik niet zo paraat, denk ik. Maar dat gaf wel dat gevoel van... Ja, die bromfiets, dat was in die tijd, zeg maar, gewoon... wij woonden op de boerderij, geboren in Zwinderen. Mooi dorpje, hè? Mooi dorpje. Ja. En later gingen we in alles naar Nieuw-Zwinderen. En daar kwam die, uiteindelijk, daar kwam die liefde voor die brommen, die is een beetje boomdreven. Maar, ja, mijn vader heeft hem betaald. En toen ik op een gegeven moment een beetje older was en middelbare school, dus stage loop maat enzovoort enzovoort. Toen ben ik zo langzamerhand wat verder gekomen. En toen kocht ik een Suzuki of een Yamaha of ik kocht een Honda, ik weet het allemaal niet meer. Het was allemaal. Maar in ieder geval. En toen kreeg ik in één keer zin aan zo'n Rickman. En zo'n Rickman, dat is een Engelse motorfiets die ik buiten zou nou. En die Engelse motorfietsen, maar dat was peperduur. Hij toen een BMW, zeg maar, kocht wat was dat toen? 4800 gulden. Dan kostte zo'n ding 10.000 gulden. In die keer 67. Dus dat was natuurlijk een... Dat is een heel duur paar. Zo ongelooflijk veel geld. Maar ik kan me voorstellen dat hij niet in een broodrommeltje zit. Absoluut niet. Dus dan moest hij dat geld toch wel proberen een beetje bij elkaar te staan. Ja, en mijn ouders hebben me daar niet mee geholpen. Maar ik heb dat, deed ik een stage van de middelbare handelsschool. En toen moest mijn vader, die heeft voor mij een praktijk op bezorg. En dat was bij Jan Koster in Hollandse Veld. Nou ja, de meeste mensen hier in de streek, die kent allemaal Jan Koster wel. Dat denk ik ook wel. Of hebt hem gekend, helaas is hij er niet meer. Maar bij Jan in dat stagejaar, ja, dat heb ik gewoon zoveel... leuke dingen zo ook gedaan. En toen ben ik dus toen kreeg ik dus een beetje zin aan zo'n motorfiets, aan zo'n Rickman, waar ik het net over had. Echt met één man breken, want Jan Koster had toch niks met motorfietsen? Ja, niks met motorfietsen, dat klopt, maar ik moest jouw geld verdienen. In mijn stagejaar verdiende ik een beetje geld, en de vraag was, had je maar geld ervoor? Ja. Dus zo langzamerhand kreeg ik dan een heel klein beetje geld. En ik spaarde en ik ging daar gewoon een beetje wat mee. Ja, en toen zeg ik tegen Jan, ik moet nog een motorblok hebben, zeg ik, voor zo'n motorfiets. Maar ik heb dat geld niet. Nee. De rest had ik al een beetje bij elkaar, maar het motorblok niet. En dan zei Jan, en doe het zo. Ik doe jou een partij overhemden mee, dat was midden in de winter. En die overhemden betaal je met 10 gulden euro. En alles wat je er meer voor krijgt, dat is voor u. Dus ik in 2 maanden, en het was echt steenkool weer, ja. Ben ik door die streek waar ik geboren ben, afgestruind. En ik heb 140 over hem verkocht. Keer 5, gulden winst. Ik voor 600-700 gulden een motorblok kunnen. Ja, de boeren die dachten, ik hoef het niet op Jack. Precies, ik ben één verkocht ik de 12 en bij de andere verkocht ik van een grotere gezin, 15. Ja. En bij de andere weer 8, maar ze kennen me ook wel, ja. Egbert Wiggert was dan geboren, nou, we woonden in die buurt, nou, vertrouwd wel, dus hè? Nou, en zo ben ik dus langzamerhand, heb ik dus die groene motor klokken gekregen. Ik ongeveer 6 jaar over de dag. 6 jaar en toen was je rijdbaar. Ja.
Ja, nou, en zo van het een komt het ander. En dat had ik op een gegeven moment afgebouwd. Nou ja, toen, toen bleef ik dus in die confectie werken. En dan kwam er dus bij Jan Koster ook klanten. En dan zeiden ze van, ja, die wisten dat wel dat ik dat had. Nou, er ook in geïnteresseerd. En later ben ik dus bij Jan weggegaan in 6 en... Ik ben in 76 daar weer gekomen. Ik heb eerst een stagejaar gedaan. Toen ben ik in 76 daar weer gekomen, tot 86. En toen ben ik naar Ten Oeveren gegaan, in Hoogeveen. Ook een hele mooie, duurdere segment, modewinkel. Nou, en toen, in die jaren, zeg maar, ja, was ik ook wel met die hobby bezig. Maar die baas van mij, die vond het op zich wel leuk, maar had er verder ook weinig mee. Echt, kan ik ook wat vragen? Ja, tuurlijk. En die niet van die verder gaan, dat hij dan aan de kledingstok kwam en dat hij dan dacht, laat ik eerst die aan nog maar een keer wassen, voordat ik die kledingstok ga pakken? Roel, dat is een hele goede vraag, hè? Maar die handen, ja, daar kun je natuurlijk allerlei dingen voor bedenken om het niet smerig te krijgen. Dus ik had vaak handschoentjes aan. Maar dat klopt wat je zegt, maar die klant die kwam op mijn zaak en zeiden ze van, nou, hoe kan dat dan toch een man met die hobby, daar zulke zo'n mooie schone handen hebben? Ik zeg, ja, maar dat doen we op die manier. Oh, oké. Maar dat bleek dus later bij die Tsenhoever ook iedere keer weer. Want naarmate dat ik daar langer werkte, ik was bedrijfsleider, ik heb 29 jaar dat bedrijf mogen runnen met een paar andere collega's. En toen overleed in 2005 die Tsenhoever. Daarvoor zat trouwens Arend Tsenhoever op dat bedrijf. Ja. En dat is later wethouder en burgemeester geworden. Ja. Die ben ik opgevolgd. Nou, en als wethouder? Nee, ik heb totaal wat dat betreft geen affiniteit met politiek. Oké. Okay. Nee, ik volg het wel, maar zeker niet zo op die manier. Ja, en toen kwam dus, toen ging ik dus in 86, toen was ik dus bij Ten Oeveren. En in 2005 overleed ook een Ten Oeveren. En toen kwamen we dus voor een bedrijf uit Deden voor te werken, voor de familie Hoogeveen. En die hadden filialen aan de Voort natuurlijk dan, was een hoofdbedrijf en ze hadden Hardenberg en ze hadden Ommen. En die wilden Hoogeveen er wel graag bij komen. En die man was ook wel geïnteresseerd in technische dingen. Dus je hebt altijd in een netwerk hier zitten, waar vraag en aanbod best wel aanwezig was. Klopt. Klopt. En wat zo mooi is, Roef, je kreeg dat. Toen kwam het idee, zet eens een motorfiets in die etalage. Toen heeft die groene not onder. Ja, die groene, die heeft heel lang er staan. Ja. Dat klopt. En, dat trekt gewoon niet alleen motorvolk, maar dat trekt gewoon. Ja, dan beleef je iets. Dan is het gewoon een ander gevoel. Dan komt de klant, is dat hier nou een motorzaak of is dat nou hier een winkel waar ik verzoenlijk een broek kan kopen? En dat zijn zulke fantastische dingen. Maar ook klanten die ik nooit kent, gezien had, die zegt, meneer, wat heb je daar? Een mooie motor staan. Ja, dat is dan wel echt bijzonder. En binnen een mum van tijd had ik het gesprek. En die motor was dus het middel om zakelijk kleding te verkopen. Die zei, want voor die motor kun je 20 broeken kopen. Bijvoorbeeld. Maar ook het ijs was gebroken. Ja. Je had in één keer een ingang. Juist. En dat is een geweldig middel. En dan moet je kijken hoeveel winkels tegenwoordig of een auto of een andere dingen gewoon in een winkel zet. Mannen zijn geïnteresseerd in techniek, vrouwen trouwens ook, ja. Kan ook. Ik had eens een man van het Noord-Nederlands Orkest in de zaak met zijn vrouw. Ja. Toen zegt die vrouw, wij moeten een broek voor mijn man. Ja, maar ik moet eerst even bij die motor kijken, zegt die man. En wat deed hij? Ging hij bij die motor staan en dan zei hij, ja, wat ruikt dat lekker. Nou, dus hij moest, als ik kwam, altijd eerst in broeken bij die motor. En dan was hij bereid om broek te komen. Maar dat komt ook een beetje, Egbert. Een heleboel mannen wil van motorrijden. Die wil dat graag doen. Ja. Maar dan kreeg ze verkeering. En dan zegt die vrouw, de eerste de beste keer dat je op een motor stapt, ben ik weg. Want ik heb geen zin om twee keer te trouwen. Nee, precies. Ik snap wat je bedoelt. En werd toen wel een boel gezegd. Het is een risico. En als hij dan een baan kreeg met die mensen, vroegen ze vaak om leren hessie zeker, of niet? Om een? Leren hessie? Nee. Ja, nee? Nee. Niet specifiek? Nee, specifiek. Want dat was wel de affiniteit met modder in. En vooral in die tijd. Wil je die helm eens opzetten? Volgens mij is dat hoe moorden. Nou, dat is wel een klein helmpje. Dat is meer een helm. Ik kan er wel wat vertellen. Ik wil het ook wat proberen.
Dit is het begin eigenlijk van, die, van de racehelms. Ja, die moet je nou niet meer met vallen. Nee, tegenwoordig heb je dus, dat was mijn latere helm, een integraal helm, zoals ze dat noemt. Met een, ja, met een, en dit bent nog de oude, oude helms. Ja, pot is het ook niet, het is een heel bekend Engels merk. Cromwell maakte dat en daar had je nog een paar meer van die merken. Maar later werd het verboden, dit model. Ik vond dat heel mooi om te zien. Maar als je valt en je slaat met je nek achterover, ja. Dan is de kans dat je hier schade aan je nek hebt veel groter dan dat. Dus momenteel is dat helemaal niet meer. Vandaar dat er gewoon de meest ruiken aan de mond. Ja, misschien wel, ja. Maar dat ruikt ook lekker. Ja. Als die uur die warme west heeft. En die, hebt een, en die zet hem dan uit. Klopt. Dan dat motorblok, dat ruikt lekker. Ja, dat bent gewoon, ja, dat is gewoon dat vooral Engelse ding. En vooral, dit is een 1-cylinder 500. Ja, maar wat is dit voor ding? Dit is een Matchless. Ik zie hier Rickman op staan. Ja, Rickman is dus de framebouwer. Ja. De framebouwer. Ja. En Matchless is de leverancier van een blok. Oké. Okay. Dus zeg maar, in die jaren had je bijvoorbeeld een oude Matchless. Of een oude Norton, zoals zo hier heb ik een hele oude Norton staan. Ja, buiten nog, dus, hè? Buiten heb je ook een mooie staan, hè? Ja, maar dit is een standaard Norton uit 59. Een 600 2-cylinder. Zo'n motor, daar kocht je dus bijvoorbeeld, hij wilde een racen, kon je ook zo doen. Maar dan waren die jongens in Engeland, die heetten Don en Derek Rickman. Ja. Die twee kerels, die broers, die bouwden van die speciale frames. En dan pakte jij je Norton en je pakte je blok. Dat haalde je eruit en je zette dat blok in zo'n frame. En je zette je wielen erin en je zette je vuurvork erin en dan kon je het circuit op. En toch lekker een hele andere frame. Ja, dat is ook zo. Dit is een frame van 11 kilo. Dat is een chrome molybdeen frame. Ja. En dat werd vernikkeld in die jaren bij de jongens. En er zat een speciale vork in. En vooral die rem van die groene buten, ik ga straks even nog kijken. Dat is de eerste schijfrem op een motorfiets. Die op een motorfiets gezet werd. Dit dus ook. Die waren van die grote joekels. Ja, van die grote joekels. In 66 kwam dus de schijfrem op een motorfiets. Daarvoor waren het allemaal nog trommels. En waar kwam dat van? Daarvoor was het allemaal nog trommels. Van een vliegmachine? Ontwerp van een vliegtuigbouwer? Ja, min of meer wel. Lockheed bijvoorbeeld is wel een bekende naam. Ja? Lockheed heeft dit ontwikkeld, zeg maar, toen in die tijd. Dus dat was eigenlijk een revolutionair. Dit was in die jaren gewoon hier met deze motorfiets, zoals die hier staat, met een fabrieksblok erin, reden ze daar zeg maar TT's mee. Ja. Met zo'n motorfiets. Wat is de topsnelheid van dat ding? Weet je dat dan, weet ik? Ja, maar deze heb ik nog nooit echt goed gebruikt, maar ik schat 180. En deze giet over de 200, die groene daar, die zit. Dat is een hele speciale, die groene. Die groene die heb ik dan 40 jaar, nou, en daar zit een heel speciaal blok in. Met 4 kleppen per cilinder. En dat is een heel bijzondere motorfiets. Kijk, die Norton, dat is natuurlijk Bettens op zijn Norton. Tieners op de BSA. Heet die ook nog had? De BSA heb ik nooit gehad. De BSA heb je nooit gehad. Weer een school van, hè, bedoel ik. Maar Norton. Ja, Bettens was het, hè? Bettens op de school van. Tieners op de BSA. En, maar dan heb ik hier. Nog een hele mooie stal. En dat is een die komt in de moderne versie nou steeds meer voor. Ja, klopt. Maar in deze versie kom je niet veel voor. Een Ducati. Nee, klopt, dit ben de... Je ziet dus wel, en ik heb geen oogkleppen op. Ik ben niet alleen maar gek van een Engelse motorfiets. Ik vind de Italiaan ook geweldig. Ja. En dit ben de eerste... Motoren, nou ja, Ducati begon met twee takken en later hebben ze dus een karakteristiek bij Ducati van de 1-cylinder was de koningsaas. De aandrijving, zeg maar. Hè? Heel apart, hè? Dat is heel apart. Is heel apart. En dit motortje, ja, dat heb ik in de jaren 90 een keer gekocht van een jongen en die had er een. Dat was een standaard model en die had er een mooi racepulletje op gemaakt. Ja. Nou, en dat heb ik dus. Toen heb ik hem gekocht. Ik vond het een mooi ding. Ik later dat spul nog eens weer vernieuwd. En toen heb ik hem verkocht in 1999. Daar kreeg ik niet spiet van. Aan de bekende Hollandse Velder. Dat is voor mij inmiddels een bekende Hollandse Velder. Want ik wilde zo graag die Gilera kool. En Gilera, dat was een revolutionaire motorfiets.
toen ook een 500 incilinder. Ja. Met dubbelbommelingde nokkenas, ja. met een getande riem en met een, dat ding loopt 180. Een eencilinder. Een eencilinder 500. En Gilera is heel beroemd geworden, want die heeft natuurlijk heel veel wereldkampioenschappen gereden, maar met andere motorfietsen natuurlijk. In de 50e jaren, vooral in de 60e jaren, waren ze nog heel goed. Nou, ik zie dat ook dat er een Fjordagmotor is. Ja. En Dormen, wat is hij zo zeldzaam? Dat is een hele bijzondere een goede vraag, Manu. En dat is goed te zien. Want dit is de Anniversary Serie. Ja. En die Anniversary Serie, die werd. Ik heb het later van een Duitse gehoord op een circuit in Assen. En die Duitse die zei mij, omdat Gilera in 1988, 80 jaar bestond, of 100 jaar bestond, 1908, en ja, toen bestonden ze. 80 jaar, zo was het. Ja, 80, sorry. 80 jaar hebben ze dus wereldwijd 80 van deze motoren gebouwd in de Anniversary Serie. Dat is zijn lezing. Ik heb het nooit kunnen bewijzen. De andere kun je het nummer zien? Zit er een nummer nee, in? Nee, er zit geen. Dat was soms ook zo, een speciaal op het balhoofd, ja, een register. Precies. Een registratienummer. Maar dat is dus deze niet. Maar er is dus één van die 80. Australië zit er een en in Zwitserland zit er een paar. Ik heb hem eerlijk gezegd nog nooit gezien. Nee, Nederland heeft dit ook nooit officieel verkocht. Nee, ik heb dit nooit gezien. Deze door de Lavenda importeur, die heeft een paar uur Italië met een nummer. En ik heb hem dus nu inmiddels in de gulden, 20 jaar, want toen heb ik een Ducati verkocht om deze weer te kunnen kopen. En dan kreeg ik er zo'n speed van, ja. Dat ik, altijd als ik naar Hollandse man, mijn schoonouders wonen op Hollandse Veld. Ik heb een echte Hollandse Veldse vrouw dus. Toen, reed ik altijd wel bij de jongen langs die motor had. En toen dacht ik, oh, wat zou ik dat ding nog graag een keer weer willen hebben. Nou, ja. Dat is dus 3 maanden geleden gebeurd. Ik heb die motor weer kunnen kopen. En die jongen die zei ook, ik geniet ervan, zegt hij. Nou, ik weet dat jij hem gemaakt hebt ooit, ik gun hem jou ook weer terug. Dat is netjes. Dat is mooi. Dat is mooi. En ik heb hem foto's gestuurd, nou, hoe ver ik er nog mee ben. En daar heb ik ook al op gereageerd. Dat is gewoon in heel, ja. Dus binnenkort wil ik dat meteen. Er komt nog een speciale racecube op, die ligt daar op de hoek. Ja. Die moet er nog op. Nee, het is gewoon zo, echt wat. Als ik ook zo horen praten, dan kun je er wel een televisieuitzending met filmen. Ja, dat kan ik wel. Dat lukt hoe makkelijk. Weet je wat het verschil is, Rolf? Dat is, je kunt, hoe moet ik het zeggen? Ik denk dat ik kan zeggen dat ik passie heb voor dit soort dingen. Dat heb je zeker. En dat is in de verkoop, in de zaak ook net zo. Je kunt iets verkopen en je kunt iets adviseren. Ja. He, je kunt iets hebben staan waar je gewoon denkt, het is een motor, maar je kunt er ook passie bij hebben. En passie, en daar kan ik er uren bij zitten. Beetje Gilera, ik heb hem uit Amsterdam gehaald. Dan heb ik s'nachts om 2:30, zo laat waren we weer, in de file in Amsterdam. S'nachts om 12:00 nog leuk. Nou, en ik was om 2:00 hier weer. En mijn vrouw was een week weg met een vakantieweek. Hier geluk. En ik zat in de garage op een krukkie en heb ik een flesje bier erin. Ja. Zo. En ik vind van tot op de dag van vandaag nog zo bijzonder dat ontwerpers dus iets kunnen maken waar je al zoveel jaren hebt en waar je dan nou uit de nog kijkt nog steeds niet op u te kijken bent. Egbert, ik wil u hartstikke bedanken voor dit interview. Graag gedaan. Wij kunnen de film niet langer maken, maar als het aan mij lag, dan doen we nog een poosje deur. Dat gaan we. In ieder geval, ja. Hartstikke bedankt.